hele Willemstraat die stond te rep en roer en ieder trok zijn zondagse pakje aan. Ze moesten mankenelis die hem was gepiept met z'n allen netjes begraven gaan. Als ik dit luid, de begrafenis van Mankenelis hoor, zo uit begin vorige eeuw, dan doet me dat denken aan vrouwentien dat ik als leutje burreltje nog bij Olu op café woonde. Ook bij ons werd in die tijd regelmatig vanuit het café een dorpsgenoot die uit tijd kwam was naar het kerkhof bracht. Crematoriums en uitvoertcentrums waren er daar nog nooit. Of Wietvoort. Kist werd in grote zool op toneel achter het gedien opsteld, om reden er in de zool er nog plek was voor vergodens of kloverjasclub. Triptijden van toneelvereniging Concordia kon ook wel doorgaan, maar het toneel werd dan vanzelf even niet gebruikt. Ook het café was gewoon in bedrijf, dus handel kwam niks te keurt en lui, die de laatste eer bewezen worden, kon voor of nooit zelfs een klokje krijgen. Kijk, als er in die week al een bruiloft, een dorpsfeest of zelfs het uitvoeren van gymnastiek voor een dio of zuchts van een op programma stond, moest uitvoerd naar collega op Ruusgebrug. Maar ook van huis uit werd de vrouw even gauw een bult begraven. In die tijd had Hogebrug een schouwlapper, oftewel een sjoester, die ook liekkistenmuik, dus paas het affaire van leiaanzegger er huil best bij. Zo regelde dus sjoester Rijkshofstee het uitvoert en zorgde ervoor dat kist en het gevolg ordentelijk naar begraafplaats in Noordijk bracht werd. Een stijlvolle liekkoets, met zware peren en pluim op kop te voor, roefmoord met hoge hout als liek op minnerszootheid op de bok, maakt begrafenisstoet huilend compleet. Manstelu moest er vanzelf op fiets achteraan, maar laag naar elkaar door een auto. Na afloop kwam de bult nog even weer om en kon bij tien wel eens uitdraaien op een leutje feestje. Maar zo slim als het luid het geleum was het nooit. Het wil nog wel eens wezen dat er bij kloverjassen in dogen voor de begrafenis een speuler te meer was. Dan werd er rauw, hey doe, achter het gedien, kist ook een meer van? De hele Willemstraat die stond te rep en roer en ieder trok zijn zondagse pakje aan. Ze moesten mankenelis die hem was gepiept met z'n allen netjes begraven gaan. Familieleden en ieder die hem had gekend. De loterijclub en het viscollege was present. Ome Gerrit, die liep zwaaiend met zijn vrouw. Met de rode das en verder in de rouw. Al de kraaien, zoals gewoonlijk, van geen neutje vies, sloegen beschelen dries, eerst een partij achter een kies. En de buurvrouwen jammerden sapperloos. Die arme mankenijlen zo een ene dood. S'avonds toen was hij vol gaan staan, nog goed en wil naar bed gegaan. En 's morgens is hij zo een dood opgestaan. Zijn vrouw werd door de hele buurt gecondoleerd. Die riep zo haastig, mens nou altijd wat. Aan één kant is het goed dat die is gecrepeerd. Zo'n lollig leven heb ik nog nooit gehad. Hij het nooit geen rode spiet verdiend, want altijd was ik los. En ook krijg ik de minste 100 gulden uit het dode bos. Eindelijk kwam de stoep voor hem en hij is heel droog.
Nelis buiten uit het raam zo van 4 hoog. En ieder riep opzij, hij is gemeen genoeg, ze biedt om bovenop je kist te springen, als hier de kans voorziet. Toen de kist beneden was, werd hij heel net met bloemen in het eerste rijtuig neergezet. En daarop stapte iedereen in de rijtuigen meteen. En zo ging de stoet naar de begraafplaats heen. Maar in de Sporendammerstraat werd eerst gestopt bij een kroeg op voorstel van rode Bart. Ze haalden Nelis netjes uit het rijtuig en zetten hem zo lang onder het biljart. Toen een partijtje stoten en de hele rouwstoet ziet, zocht in de oude kas vergetelheid voor een verdriet. Toen het hele soepie dronken was, riepen ze luid: jongens, nou eerst Nelis wegbrengen vooruit. Zwaaiend stapte ieder in de bakkies aangedaan. En ze zongen: dooie Nelis, die zal nooit verloren gaan. Bij de begraafplaats viel de plotseling rode Bart. Die dooie Nelis staat nog onder het biljart. Jongens, ik ben er erg voor. We moeten die sneuter halen, hoor. Want zonder Nelis gaat de voorstelling niet door. Ze haalden Nelis netjes uit de kroeg vandaan en ze reden in een gestrekte draad. Zingen de zwaaiend net of het een brulhof was. Dooie manke Nelis naar zijn graf. Onder een dronkenmans gespiets en oude kasgeul viel ome Gerrit met een plompe necklace in de kuil. En riep: laten we hier niet langer blijven staan. Zand erover maar en alles is gedaan. Toen ome Gerrit dat hoorde, schreeuwde hij een doodangsluid: nog geen zand erover, ben je gek, haal mij nou eerst eruit. Hij kroop de kuil uit, stond eerst een paar opzij. Nou, toen werd het een reuze knokpartij. En s'avonds kwamen ze aangedaan, dat ze op geen benen konden staan. Want de begrafenis terug in de Jordaan.